dacht zo van, wat heb ik nou in mijn versnellingsbak hangen? Oh, ik heb hem. Oh, de ruikste olie. De ruggenollie, zo vroeg wat geen doen waard. Om een rente aan het genieten. Dag maat. Ik ben het de kel van de nollie was, dus ik wees mooi. Ik zeg, kom maar aan, druk de knop op. Dat zie je van. Ja, Alleen van de ik ben niet de kuil van de olie. Ben ik niet naar de Noord? Nee. Ik ben ook niet in de Noord. Goedemorgen, Kijk heer. het, dan vlucht de buurvrouw weer heen. Ja, het bureau is bang voor muizen. Oh, die is bang voor muizen? Ja, ja, het bureau is bang voor muizen. Waarom komt hij dan hier naartoe? Omdat moest ik de moezen vangen? Ja, dan moet ik de moes vangen. Springt ze op de tafel en dan moet ik de moes vangen. Aha, dus ik ben niet alleen deskundig op het gebied van versnellingsbakken Ja? en luchtgekoelde Volkswagens. Ja? Ik ben ook expert in moezen vangen. Ja, ja, ja. Godsamme. Ja, ja. En wielrennen dus ook? Veelzijdig man. Ja, ja, voor de conditie, hè. Doe maar. Van Veelzijdig alle man. markten thuis. Van alle markten thuis. We hebben net even met Marij stond te praten. Ja. We hebben het over het... Nootje gehad. Ja, over Nootje. Nootje Derks? Ja, Mijn neef, ja? ja. Ja. Want dat bedenkt ze niet. Om een lang verhaal kort te maken. Gisteren kwam ik op mijn fietsje hier door de looi. En toen zag ik door die foto hangen. Bij de frietkron. ja, ja, ja. Tussen de vlaggen van de Kluut. Van de carnavalsvereniging. En toen dacht ik bij mezelf van... Weet ze wat? Morgen hebben we opnames van onderweg. Dan gaan we er goed eens op de boiler voor je in. Maar de kans dat we het verhaal bij de foto krijgen is natuurlijk klein. Want ja, de kind zien een kanon afschieten op dit moment. Ja, dat klopt. 11 keer of dukker zonder immers te raken. Die kans is klein. Wat schetst onze verbazing? Marij die wist naar ons van kom maar die mensen dat we de olie komen brengen voor de versnellingsbak. Maar wat is niet zo hoor. En Marij die prot nogal makkelijk hè. Ja, ja, Ja. hou op. Hou op. En toen hebben we het over Nootje gehad, over het dorp. En toen zit ze van, mijn maat, die is nogal handig. En die zit van 10 tot 12 zit hij in Het is een hobbyhok. het hobbyhok, ja. Nou, een uitgegroeid hobby is het eigenlijk. Ja, dan kan ze dit nog hobby nemen, maat. Ja, eigenlijk niet meer, maar ik ben blij dat ik nou van de AOW kan genieten. Daar heb ik wat meer tijd ervoor. Hè. Want moet dat een auto weer? Dat moet een auto weer, ja. Een kever? Ponton. Een wat? Een ponton. Zo'n modelletje als die. Oh, Ben, hè, zonder boete gefilmd. Ja, het is niet om het een of het ander, maar doordat we verkent het programma. Onderweg. Ik kijk weinig in verhouding televisie. Is het televisie of radio? Voor de televisie? Ja, met de televisie. camera. Ja, ja. Nee, doe is natuurlijk de handen vol hier aan, hè. Nee, maar ik stop s'avonds wel op tijd. Joh, maar. We komen nogal veel auto's tegen, biedt het programma. En vandaag is het weer prijs. Een ponton. Ponton noemen ze dat, ja. Ja, het chassis van die, de carrosserie, staat hier langs wel eigenlijk helemaal klaar. Oh, Gespoten en al. Mijn zoon die doet dat, die is plaatwerker. handig. Ja, dus ik doe het eigenlijk technisch gebeuren en hij pakt het plaatwerk aan. Leuk om dat samen te doen. Ja, dat wel, maar hij wil hier niet aan beginnen. Niet. En dat is eigenlijk jammer. Want? Ja, dat is toch een beetje vaak apart. Maar waarom is dat jammer dat hij door niet aan wil beginnen? Ja, je moet straks die oude meuk opknappen. Die moderne techniekers, die kunnen dat niet meer. En ik kan die moderne techniek niet. Kijk, als je een moderne versnellingsbak hebt, dat is gewoon pallen in elkaar klatsen. Maar hier heb ik mallen voor, die moet ik in elkaar zetten, moet ik die op de handmatig afstellen. Kijk, als ik een modernere bak heb, als ik van een iets jongere bus, die doe ik ook even reviseren. Maar daar zitten gewoon vaste pallen in, daar kun je niks aan afstellen, dat staat altijd goed. Kijk, deze oude jongens, kwalitatief gezien is dit ook nog wel beter. Maar groepstaal natuurlijk uit Duitsland. Van de oude stempel. Van de oude stempel, ja. Ja, is dat nou zo zonder merken te nemen of wat dan ook, maar dat ik het gevoel heb dat auto's van tegenwoordig, er zitten steeds meer elektronica, snufjes, luxe en zo, maar dat de auto op zich lang niet meer zo degelijk is als dat het vroeger was. Dat een auto van vroeger, wie oud is die? Dat is van 69. Van 69. Dus bijna 50 jaar oud. Ja. Werden er tegenwoordig nog auto's gemaakt die 50 jaar op mij gaan? Nee, we leven toch in een wegwerpmaatschappij. Ja, dat is ook wel zo. Ja, dat is gewoon zo. Dat idee heb ik tenminste. Dus, Maar dat levert toch ook geld op om zo'n grij aan het lopen te halen?
Ja, uiteraard. Onderdelen en Ja, weet klopt. ik wat allemaal. Klopt. Dus, Is dit voor zichzelf? nee, dat is voor mijn zoon. Maar dat heb ik toch eigenlijk, het motorblok heb ik wel klaar. Een zwaardere motor natuurlijk. Dat doe ik ook. Deze? Dikkere motors maken, ja. Dikkere motors maken. Dus normaal is de Volkswagen maximaal 1600 cc officieel. Maar die maakt zo'n 2400 cc. Wie doet ze dat dan? Andere kreugas, grotere boring. Maar wel met het originele motorke. Ja, het karter wordt origineel, maar die gaten worden opgeboord dan, bijvoorbeeld. Kijk, daar heb ik ook wat karters liggen die weg moeten op te boren. Oh, dat doet ze niet zelf? Nee, dat kan ik zelf niet. Nee. Wel de koppen uitkotteren, dat kan ik wel zelf, maar Wat is uitkotteren? zeg maar als je de verbrandingsruimte, dat je die kunt uitdraaien en zo. Die moet dan ook groter weer, Ja. die verbrandingsruimte. Die pot die erin komt, die is zijn groter, hè. De zuiger. Ja, dat is een leuk hobby, hè. Ja, leuke hobby, maar als ze dat allemaal geest, is dat oneerbiedig als ik zeg opvoeren? Ja, dat is opvoeren. Opvoeren. Ja. Dus ja, gaat het dan ook niet sneller kapot? Ja, dan moet je zorgen dat het niet kapot kan gaan. Je moet wel weten waar de grens ligt. Kijk, als je natuurlijk te veel eruit haalt, dan gaat hij kapot. En dat heeft zich zelf ook geleerd, Dat heb de ik zelf. grenzen In 45 jaar heb ik dat geleerd. niet te ver boren. Nee, je moet weten waar de grens ligt. Kijk, als je een dunwandige slinder pakt. Kijk, je kunt bijvoorbeeld, ik noem wat 88 boren krijgen. Dat is het maximum wat je uit de standaard motor kunt halen. Maar dat is veel te groot. 87 is het maximum. Daar ben je achtergekomen. Tot 87, that's it. Maar als ze door dan zo'n dikke motor in lezen, hè? Ja. Leed hij voor of achterin? Achterin. Allemaal achter. Ja. Moest ze dan nog niet alles aankomen? Want dat ding dat gaat veel harder. Ja, en zo moest ze dan met zo remmen moet- en alles. Ja, remmen. Zeker remschijven erop zetten. Andere remkrachtverdeler. Hobby. Hobby. Deurenhobby. Maar ja, dat kan je veel natuurlijk zelf, hè? Ik kan veel zelf. En je moet tegenwoordig, we hebben internet, dus je kunt wereldwijd onderdelen kopen. En dat is, bekijk, vroeger reed je in een auto naar Duitsland en dan hadden een paar adressen. En we waren de hele dag onderweg en dan hadden we misschien nog niks gekocht. En nu zitten we op internet s'avonds te kijken. Shit, in Engeland hebben ze dat. 2-3 dagen in huis. Ja, dat is geweldig, hè. Dat is geweldig. En du bent niet echt een televisiekijker, maar du zit liever achter de computer dan. Nou, ik ben ook niet zo'n computerfreak, Nee? maar als ik wat nodig heb onderdelen, dan kan ik goed een paar uur erachter zetten. Ja. Gaaf. Is dit nou heel bijzonder, zo'n ponton? Ja, die lopen in verhouding lopen die er vrij weinig ten opzichte van de kever. De kever lopen er natuurlijk legio. Dat zou je bijna zeggen, dan is dit veel leuker. Ja, dat is ook veel leuker. Ik had wel een hele mooie kever, toevallig heb ik die een maand geleden verkocht. Ik heb hem 18 jaar gehad. En waar ik ook versnellingsbakken van maak, die doen heel veel Volkswagens. Had ik laten keuren, APK. Ik zeg, wat hou ik? In 2 jaar tijd had ik er 420 kilometer mee gereden. Ik zeg, dit is eigenlijk te zonde. Ik zeg, als je nou echt een liefhebber bent, die een echt een mooie auto, want dat is natuurlijk versnellingsbak gereviseerd, motor opgepept enzovoort enzovoort. Ik zeg, daar wil ik hem wel wegdoen. Ja, je was binnen no time was je weg. Die meneer komt hier een hand en die is weg. Geen speed van? Nee, ander object. Ander object. Het is niet zo dat zich er nog 10 heeft staan. Die gaat meestal eigenlijk maar... Nou, in een hoek staat nou een kever, een Mexico-kever. Best ik immers bijvoorbeeld leversleutelt dan rijdt? Ja. Probeer me dat eens uit te leggen en de mensen toe. Waarom sleutels die leveren als dat ze reis? Daar heb ik meer voldoening aan. Toen we rond 20 jaar waren, zijn ik en een vriend naar Zandvoort gegaan en hebben we Formule V. Daar zijn we opgestart met rijden. Daar heb ik er ook eens in gereden. En die vriend van mij die was veel sneller dan ik. En dan moeten we zelf zeggen, jongens, waar lig je? Waar ligt je kunnen? Wat was Formule V? Dat was een Volkswagen motor Ja? met versnellingsbak Ja? in een Oh, stalen en een formuleautootje. in zo'n formuleautootje. Het was een ja. goedkoop instap. Zo'n sigaartje met wielen. Ja, Ja. het is een goedkoop instap, iets voor goedkoop jongens om te racen. En de kameraad van dicht. En wie oud was hij toen? Ja, rond de 20 waren Rond we de toen. 20. En dan- nou, lekker maar rij. Ja, super. En als je dan Mooiste gasvrijheid.
Ja. En als je dan per ongeluk in Zandvoort nog een keer 10 meter hekwerk overhoop jaagde, omdat je uit de bocht vloog, dan moest je dat zelf betalen. Dat was zoveel per meter. Serieus? Serieus. En als dat niemand gezien had, had dat ook niemand gedaan. Hij sticht de beurs wel eens moeten trekken. Dus natuurlijk, we hadden dat niet gedaan. Ik had er wel in gezeten. En de wagen? Wat Ja, wordt ik kom oorlog? langsop. Je komt met de banden en zo dan uiteraard langsop met de wielen. Dus, En als ik dus, nou zou ik het zeggen, het bestoon van coureur was zich niet gegeven. Er was zich niet voor in de wieg gelag. Kinst zich zonder zichzelf op de schouders te kloppen van, hier ben ik wel voor in de wieg gelag. Dit kent zich aan mij gerust toe vertrouwen. ja, Een versnellingsbakje. daar droom ik s'nachts van als ik een probleem heb. En mijn vrouw had het wel eens een keer gemaakt. Laatst het valt mee dat ik s'nachts opsta en even opschrijf zo en zo en dan ga ik weer slapen. Dus ik neem het mee tot het probleem opgelost is. En Cool. er komt wel eens een keer voor dat je natuurlijk ook een zogenaamd garantiegevalletje hebt. Maar ja, dat komt in een garagebedrijf ook voor. We zijn allemaal maar mensen. Dus af en toe maakt wel eens een fout. Of zie je net niet dat de tanden helemaal versleten zijn of net wat. Of je zet het differentieel verkeerd om in elkaar. Daar heb ik een mooie anekdote van. Nou, Als je de oude busjes, die speilbusjes, ja. die hebben vertragingskasten. Moet het differentieel net andersom in de bak gemonteerd worden dan een gewone kever. En als je dan net de laatste half jaar 20 keverbakken in elkaar gezet hebt en je bent toevallig met een busbak bezig en je schroeft weer aan dezelfde kant erin en die klant belt een week of 3 daarna op, ik heb een probleem. Ik zeg, en dat is, ja, ik heb er 4 in de achteruit en eentje in de vooruit. Ja. Kleinigheidje hou je, hè? Ja. Ja, dan moet hij eruit, dan moet hij andersom erin gebouwd. Dat was Ja, goed. want de ganse tijd zoerij, dat Ja. is natuurlijk ook niks, hè? Dat Nee. was vroeger ook wel een... Het eerste plan. gedeelte van het verhaal, daar snapte ik helemaal niks van. Ik denk de meeste mensen toe ook niet. Maar het laatste gedeelte van het verhaal, wel, leuke anekdote. Ja, Maat, dankjewel. ja, Koffie? succes. Ja, misschien heeft mijn vrouw wel koffie. Ja, ze zei net van wel, Lekker. dus...